dit gebeuren, dit diner, hoe vies dat dat voor hem als sponsoren georganiseerd wordt? Nou, dit is hartstikke leuk. Het is gewoon fantastisch wat betreft als juist wat vermeesten hier al hier op aankomen. En gewoon de hele entourage natuurlijk met de Bonifatiuskapel. En ik denk dat het een geweldige ontmoetingsplek is voor ons alle hier. In Westen qua uitkomst dan sjurren je naar binnen, dan is juist de kapel. Nou, wat was dan nog meer en dan ben je altijd tevreden. No? Ja, dat is zeg maar Pranger en Rossier, ze zijn daarna een paar wat grotere bedrijven. Eigenlijk komen alle sponsoren, die komen wel bij hem, of alle mensen komen wel bij hem te vragen om te sponsoren. Maar is dit wel een uitzondering? Nou, nee, ik denk als het maatschappelijk is natuurlijk, dan is het Fries en eromheen heel groot. En daarbij hebben wij als bedrijf natuurlijk ook onze maatschappelijke verantwoordelijkheid. En ik denk dat dat altijd in ons geen zitten had. Dat je met elkaar schuren, dat je evenementen vol kan krijgen. Vroeger gingen we de wouden omlopen en fietsevenementen. Nou, we missen het nog steeds bij wijze van spreken. Het houdt altijd reuring. En ik denk dat wij hier in het bedrijfsleven heel erg tevreden zijn met dat we zoveel sponsors altijd hebben. Ja. Nou is de aftrap geweest met dit diner. Wat vond u daarvan, van deze gest om het op deze manier te doen? Hartstikke leuk. Het is ontspannen, het is overdekt. En we hebben een leuke openingsact gehad met een zeer kundig geluidskunstenaar. Dus daar heb ik van genoten. En ik sta nu te praten en ik kom een ex-collega tegen. Dat is de hoofdredacteur van het Dagblad van het Noorden, geloof ik. En Hans Snijders. En dus ik kom allemaal mensen tegen die ik ken. Ik kwam ook de directrice van Beeld en Geluid tegen. Dus het is eigenlijk ook een klein reunietje hier. Ja, ik sta hier bij de IJskoman op het diner, de opening van de Admiraliteitsdagen. Ja. Wat vinden jullie ervan dat dit voor de sponsoren en voor alle vrijwilligers georganiseerd wordt? Ja, wat maar we even zeggen. Maar dat is hartstikke geweldig. Hartstikke mooi dat ten eerste die sponsoren er al binnen. Er krijgt iets van meer dan 250 volgens mij. Dat er toch zoveel sponsoren uit de regio binnen die dit evenement mede mogelijk maken. Ja. Het lukt een brood mensen. Klopt, ja. Dat zeg ik, ondanks het waar. Je hoort echt al lekker druk. Morgen, zaterdag, dan zal het nog wel extra druk worden. Iedereen is vrij en ja. Een parapluutje maar en ik denk dat ze toch wel even een bezoekje willen, wet ik bijkomen. Want we kregen echt wel heel veel klanten, met name door de centrale as, toch overal wij. Dat kunnen we wel van nemen.